Het is tongersje 12 december, de dag dat staatssecretaris Sharon Dijksma meer kei in de grijden wil. Zeg de dag dat de meesten van alles en nog wat lezen litten in de trein. Van keuskonken en autokaaien. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Azen zochten we bij de repetities van de Christmusical De Slag om de Berenburg. Mariens Gratema en Clara Rulman. En er is riege muziek uit een oor heiteloon. Dat brengt dus Joert naar de Bahama's. Muzikant Campbell vertelt wat de muziek in Siememetaal van hem budget. In de Bahama's, de muziek komt van meestal percussie. Heel veel percussie, zoals je nu hoort of zo. Met drums, zaag, koebel. De Frieslandbank, een begrip in uw provincie, is net meer. Nooit sufficeert binnen bij de Rabobank. Deze week is begonnen met het oprommen van alles wat bij de Frieslandbank te krijgen heeft. En daarmee komt er een eind aan een historisch tijdperk. Exact 100 jaar in de tijd dat de boeren nog met hinder en wijn haar molken naar de fabriek brengen, wordt de Frieslandbank oprichten. Dan onder de naam Coöperatieve Zuivelbank. De bank zorgt dat Friese boeren haar yield krijgen van de zuivel die ze aan de fabrieken leveren. Het wordt het net lang of de zuivelbank wordt een begrip in Friesland en letterlijk via de boeten. De eerste 50 jaar werkt de bank vooral met Friese agrarische bedrijven. Van de jaren 60 jaar kunnen ook particulieren bij de zuivelbank terugten. Een gouden greep, want de klontenkring neemt die rap tempo ta. Op 1 januari 1920 krijgt de zuivelbank een nieuwe naam, die ze aan een eind houden zal, Frieslandbank. Maar dan, in 2008, maakt de kredietcrisis een eind aan de glorietijd van de bank. Het tij is net meer te keren en het slaagt het net om langer zelfstandig terug te keren. In 2012 neemt de Rabobank de Frieslandbank oer. In het jaar van haar 100ste jaar komt de bank in een vrije val. En valt uiteindelijk het doek. Wat achterblijft is letterlijk en figuurlijk een leeg plak. Het is precies 10 jaar verleden dat het huis voor jongeren in Ljouwert had dwarreniepenen. Het moest een plak worden voor jongeren tussen de 16 en de 26 jaar dit geen thuis meer had. Voor die tijd bedaarde deze groep bij de daklezenopvang en dan ging het vaak mis. En deze speciale opvang moet er uiteindelijk verzorgen dat de jongeren weer op het rechte paard lonen komen. Ik ben in, even zien, iets van 2001 of 2002 ben ik onder toezicht gesteld door de kinderrechten. Ik heb veel problemen thuis gehad, zo, ook conflicten en ruzies. En toen heb ik ook gezegd dat ik het huis wou. En toen ben ik in verschillende instellingen ben ik gekomen. En dus na een aantal instellingen ben ik hier beland. Ik heb daar 1,5 jaar heb ik daar gewoond. En uiteindelijk, rond 2005, ben ik op mezelf gegaan. En als je er nu aan denkt, aan die tijd, wat is het meest blijven hangen? Het is toch wel de hulp die je mee hebt gekregen, de adviezen voor in de verdere toekomst. Goed om te gaan met budgetteren, met je financiën. Dat het heel belangrijk is om een dagbesteding te hebben, je scholing en je werk. Momenteel werk ik in de thuiszorg. Dat doe ik nu al 6 jaar. En dat vind ik heel erg leuk om te doen. En je hebt ook een bezigheid. Op die leeftijd komt er heel veel op je af. Je zit nog een beetje in de puberteit. En je moet alles leren. En voor gewoon iemand is dat misschien heel makkelijk, omdat je dat vanuit huis ook sneller meekrijgt. Maar als je in zo'n situatie zit, denk je daar niet bij na. In Sienie tijd is er om de boetenkant van het huis van jongeren haast niet verloren. En bindoor ik net. Het blauwe jongeren op ziek naar een dak boppen de holle en structuur in het lim. Het is jongeren een plakje aan die het op een bepaald punt in hun leven echt helemaal nergens meer heen kennen. Ze moeten of hun huisschuld of ze leven echt op straat of ze komen uit detentie en ze gaan niks. Ze moeten alles weer opbouwen. En het doel is werken aan een toekomst zelfstandig. Begon met het huis, maar nu helpt de organisatie ik jongeren boetende door.
Maar op een gegeven moment ben ik begonnen met een soort voortraject. Dan wisten wat jongeren op de wachtlijst hier en dan zagen we ze al op. Om al te zien van wat kunnen we voordat er hier een plekje is al doen. Om bijvoorbeeld het regelen van een ziekenfonds, van een inkomen, dat soort dingen. Zodat op het moment dat ze hier kwamen te wijnen, het traject vrij snel al op een goed spoor kwam. En daar hebben we nou zelfs 3 aparte mensen voor die dat doen. Die de jongeren al opziekje werd het misgaat. Het grote voordeel is dat ervoor voorkomen is dat jongeren echt op straat belanden. Of dat ze uiteindelijk misschien een huis als dit net hier meer nodig hebben. 204 jongeren voelen hier de Aroende het zien hier een tijdelijk plak. En ik nou binnen alle 21 kamers bezet. Dit is de gezamenlijke keuken van fase 1. Hier eten we in het begin met z'n allen. Als je op de begane grond nog woont. Nou ja, dan kook je ook met z'n allen. En eigenlijk er zit eigenlijk gemeenschappelijke ruimte voor iedereen. Een beetje een verzamelplaats. Fase 1, daar kom je in als je hier net komt wonen. Daar leer je eigenlijk weer de basisdingen, koken, voor jezelf zorgen enzovoort. Als dat goed loopt, dan ga je een verdieping omhoog, dan mag je naar fase 2. Dagbesteding houdt in, we hebben hier fietswerkplaats. De ene werkt in de houtwerkplaats of schoonmaak of een beetje in de tuin. En dan kun je een beetje kiezen wat je gaat doen. Toen zag mijn dag gewoon, gewoon een beetje op de straat hangen met jongens, een beetje drugs verkopen. Ja, dat zo zag mijn dag eruit in principe. En ja, na een tijdje word je ouder en dan denk je van, zo ziet je leven niet eruit, weet je wel. Je leven moet er gewoon beter uitzien. Ik gebruik geen drugs meer, ik ben helemaal met de drugs gestopt. Ik heb nu echt een kant gezien wat drugs eigenlijk met je doet. Zoals verkeerde vrienden, bijvoorbeeld geen zin meer in bepaalde dingen. Je ziet het leven uit een andere beeld. 2014 in februari, dan wil ik hier proberen weg te zijn. Dan heb ik hier ook bijna 2 jaar gezeten en dan wil ik hier gewoon een plekje voor mezelf hebben. Dit is mijn kamer. Nou ja. Ik heb weer dus een eigen keuken, dus ik mag weer zelfstandig koken. Ik hoef niet meer beneden mee te eten, dus dat is wel heel fijn. Dus in het begin had ik er wel heel erg moeite mee. Want je denkt, ja, begeleiding 24 uur, wat slaat dat nou op? Maar nu heb ik het wel echt geaccepteerd. Want ze helpen je alleen maar. Als je zelf niet geholpen wilt worden, dan hoef je hier ook niet te komen. Waarom wou jij geholpen worden dan? Ik sloeg door. En mijn ouders die probeerden mij nog wel gewoon normaal te behandelen en lief tegen me te blijven. En gewoon alles te doen wat ze konden, maar dat ging er bij mij niet in. Ik ben een stuk tot rust gekomen en ook een stuk volwassener geworden. Je loopt in het begin echt heel erg tegen jezelf aan, maar op een gegeven moment dan gaat het steeds beter. Ja, waar ik nu het eerst aan denk is weer een eigen appartement natuurlijk. Het liefst met een goede baan en leuk gezin. Ja, eigenlijk huisje, boompje, beestje. Ja. En een heel soort jongeren, daar had toch op een gegeven moment wel wat contact mee. Ik heb zelf een Facebook van mijn werk, dus dan heb ik een heel soort oud jongeren daarop zitten. Dat is wel heel leuk om ze te volgen, en vooral als de perifere best. Dan ben ze soms trouwd en hebben ze een baan en ze hebben een leuke baan. Dus dat is wel heel mooi om te zien. En sommige jongeren rijden uit beeld, dan wist het net. Of het gaat weer helemaal mis. Ja, dat gebeurt helaas ook. Ik had dit nooit gedacht en ook nooit voor mogelijk gehouden dat mijn leven er zo uit zou gaan zien. Ja, je durft er eigenlijk denk ik niet aan te denken. Je wilt wel het perfecte plaatje, het goede leven, werken en inkomen en gewoon gelukkig zijn. Op dat moment ben je met veel meer andere dingen bezig. En meer met het verwerken van wat je hebt meegemaakt. En proberen er iets beters van te maken. Maar dat gaat ook met vallen en opstaan. En dat doen wij net wat vaker, denk ik, dan normale jongeren. Campbell is een bekend gezicht in de Friese muziekwereld. Hij speelt in verschillende bands. Voor de leefde verhuisde er 24 jaar van de Bahama's naar Haasta. In onze regen muziek uit een oorheiteloon vertelt hij wat muziek voor hem betekent.
Hallo, ik ben Campbell Forbes. Ik kom van de Bahamas. Ik woon hier in Harlingen nu al 24 jaar. En ik laat jullie mijn muziek horen. En ik zou wel een gitarist zou willen worden, maar ik kon niet in de schoolbaan omdat ze hadden al een goed gitarist. Dus ze zei tegen mij, nou, als jij bas kunt spelen, dan kun je wel lid worden van de schoolbaan. Dus ik heb een bas geleend en begon met bas. En zo ben ik een bassist geworden. You want to dance, hoor? Hast du dit helemaal zelf bedacht, deze muziek? Ja, zelf geschreven. Feestje, het is een mooie dag. Feestje, het elke niet op mij. Feestje, het oh wat best wel blij. Nou is maar de boorman, maar de mond komt weer bij mij. Ik kan mijn stress wegspelen. Ik kan andere mensen blij maken met het spelen. Dat is het belangrijkste in mijn leven, denk ik. Het muziek. Die. Dit is Bohemian. De Bahamas is iets anders muzikaal. Het is geen salsa. Wel wat reggae, maar dat is meer Jamaicaans dan, reggae. In de Bahamas, de muziek komt van meestal percussie. Heel veel percussie, zoals je nu hoort. Zo. Met drums, zaag, koebel, dat soort dingen. Ja. En als du deze muziek juist, wat denk je dan aan? Nou, dan denk ik aan een feest, een Caribisch feest, waar iedereen heeft een romkolen of zo. Het is allemaal aan het dansen. Ja. De Bahamas, dat zijn allemaal kleine eilandjes in de zee. Dus je bent altijd aan zee, kan je zeggen. Maakt niet uit waar je heen, in de auto, de zee overal, altijd. En hier in Haas is dat ook een beetje zo voor mij. Ik woon hier op de haven. En ik ben uitzicht op de Waddenzee. Dus als ik daar loop, alle boten, de visboten, de vierboten en de vogels, de zeevogels natuurlijk, de beren, weet je. En dan is het, dan mis ik de Bahamas echt niet. Je bent een Fries. Ik ben een Fries. En morgen het laatste deel van de riege muziek uit een oorheiteloon. En dan vertelt Alex uit Armenië zijn verhaal. Verste cultuurgast Steven Sterk zit je net bij u, maar gie je nou een repetitie van De Slag om de Berenburg. En dat is een Kriesmusical van Riens Gratema en Clara Rulman, die het op 21 december in première gaat in het Posthuistheater op het Heerenveen. Hey, goeie, De Slag om de Berenburg. Geef mij naar binnen, hè? Ik wil je mij naar dit stuk nemen, om verschillende redenen. Ik heb Friedier je vest, en als het zo is, zo'n stuk van Riens, dat is eens romantisch, een feel-good stuk. Maar dan komt er met zo'n geweldig goed gevoel, een glimpje, het Leidsen komt eruit. Dat is fantastisch. Het is geen wat makkelijker. Die weten daar dan hele dagen mee te vullen. Maar zo'n de dagen binnenkwam, die waren toen 2 keer zo lang. En de nacht 2 keer zo zwart, dus mensen 's nachts 2 keer zo bang. Dus niet uit rijden meter heen. Steven. Ja, goeie. Alles goed? Ja, goeie, best. Mooi. Goeie. Nou, Steven. Hoi. Wij hebben ook... Jawel, ja. Nou, wat? Verveeld je Veel me net. Nee, ik doe het makkelijk op. Ja? Ja. Wil jij even de kraan open doen, Gerard? Ja.
Ik ben 2 huishoudingen, hè? Ja. En die spelen het enige winter-iepenluchtspel in Friesland. Ja. Die helden en die lachten, het lied van alle tijden. Als wij nu konden rijden, dan lag het allemaal. Nou ja, daar komt alles voorbij. Het is al een soort raar cabaretesk verhaal over Friesland. Maar een stukje historie, maar een paar stellingen over Friese meren of Friese marten en dat soort dingen. En dus elke keer met een van die figuren werd, dus ik een van de band, zoals Gerry. Ja. Maar ik werd in historische sketches en toestanden. Dus het is een beetje mooi alles, ja, misschien wat te pretentieus, maar een beetje een Monty Python-achtige aanpak. Dan kan je het meer om de hele zijn, maar zoals van een stikmannig van die dingen zoals de gietsel. Duurzame energie misschien? Duurzame lelijkheid, moet je zeggen. Hé jongen, jongen, als we er net aan denken, ze zitten hier gewoon water te pesten. Dan zitten we hier op een industrieterrein. Ja, en zet het hier een lot vol met die roddingen, hè? Jongen, nou daar, en wat oude scootjes hier wel naar neder. Wat is er hier nog? Ja. En heb je de bit van mij dat Almere verwoest worden? Ja, het bloed licht. Ja. Het bloed bottelijk. Ja. Maar er is hier een vrij aardige trodderjoh. Dat is Freerk en die speelt het Lutz Jacobus dwarsgreppel. En die wil Friesland horen zoals het is. En ik zat het 50 linie. En de orenhuishouden die zei, ja jongen, de economie moet zijn gang weer. Dus we moeten vooral die windturbines hebben en dat soort dingen. Hij zit dus te verstoppen, kom maar binnen. Ja. Ja. Kijk, dit is Het is, oh dat ja. Doe je douwen? Dit is die dwergste knap. Oh, Dat is die dwergste Oh, jongen. Hij doet al iets zo aardig. Hij bent een vervelende fan begrepen. Ja. Vertel eens, ik was toch Wat ik kwam, hè? Waarom dus toen je bij Bist en was dat dorst? Nou ja, ik ben zelfs aan... En waarom is die zelfspelers dan weer? Nou, wat het grote frustrerende nou is, dat ik in mijn eigen t-shirt hier door sta en in gewoon een spiekerbroekje en die squan. En dat wij dus graag verschillende mensen uitbeelden willen in deze fase, maar de klein binnen het. En Wally Prins die de klein maakt, die heeft zo'n chinslag, want haar members krijgt stomen. En dus die is een week achterop. Dus wij willen zo graag die klein hebben, omdat we hem mooi ontdekken kennen. En dan kunnen we allerhande dingen mee doen. En kleren waar oud doen en horen rol. En dat hebben we niet. Dus we staan hier eigenlijk in een bleerte kop. De Friese Elfsteden zijn prachtig en vanzelf. Niet één mag je missen. Je moet ze halen, alle 11. Ik ben een vrij opleidend figuur in dit stuk. Nou ken ik dat ik wil wezen, maar van nature ben ik een gemoedelijke man uit Gasterland. Maar ik moet hier een opleidend figuur spelen. En Douwe die zit mij altijd te narren. En Douwe zit mij altijd te narren. En Douwe is de man die post hem in Friesland oerl aan. En ik verrek het om in Friesland oerl mee aan te posten. Ik vind dat wij het hier wat meer verzinnen hebben. Ja, en als we minder wienmolens hebben, dan doen we dat. Wij ben je de baas. Hij draait er helemaal trots. Ja, het wij verruut wel in Friesland. Dat zijn we dan toch wat wienmolens daar zetten. Maar dan we toch even. En dan kom je verder met een mondje vol Nederlands. Ja, Lutz, moet je even luisteren. De helft van de gemeentebevolking bestaat uit niet-Friezen. Ja? En die stellen het bijzondere prijs dat er rekening met hem wordt gehouden. Uiteindelijk, we zijn een tweetalige provincie. Ja, en als het nog is, dat ze in Nederland serieus erover nadenken om een Engels of zwarte taal in te vieren, dan ben we hier haast een trijtaal. Zo wat? Soms was ik nog op het toneel met boventiteling. Ja, nou, dat vind ik dus heel dal niet. Want vroeger dan zei de regisseur, dan moesten de acteurs oer het publiek heen zijn. Maar zit wurg met het publiek oer us heen zijn naar de boventitel. Ja, nou hoor dan maar op. Ja. Bent is ik een talent. Ja. De jongste. Bent is de jongste en ik ben de oudste. Wij schillen 70 hier. Ja. Dat hoort toch net voor mogelijkheden. Hè? Nee.
Maar wat de muziek onbelangrijk hebben, ik zijn hier. Ja. En, weer om een hoeken stiekem. Oh, dat is die zwarte daar, die zigeunerin. Ja, ja die zigeuner. Die had 15 lieren maken, dat is ongekend. Hè? Wol, wol, wasdruk, wol, en achter een bruin broekje, joes op bed. Een sleepboots en een kroekje, maar niet met een lui. Een silkiekat en let onder de voeten. En het hier zij op het dekken, dus je lijnen te verrekken. Maar je houden het de hele winter vol. Maar lange onderbroeken, buiten sokken. Want een waze sjalen moet ze en dat alle je van wol, wol, wol. Kun je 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 voorstellen met het ja, dus je er kleur van, Steven. Wat is dit? Ja. Dit is klaar. Hè? Wat een vertrouwen. Ja, dan komt het daar. Ja. Rien zat schreeuwen, toch? Rien zat schreeuwen. Rien zat de teksten schreeuwen en die krijg ik dan aanleveren en dan maak ik de muziek. Nou, we hebben nu 3 keer meer een feel-good musical gehoord. En nu is het inderdaad Monty Python. Dus dat vreegt voor mij een hele andere manier van componeren. Een andere manier van orkestbanden maken, een andere manier van denken. Ja. En dat is hartstikke leuk. Maar als het even mee zit, wordt het wie weet een succes. En het lucht natuurlijk. Oh ja. Dat maakt al direct nog. Maar ik nog? Ja, Erik die is met het lichtplan onderkomen. 14 dagen nog? Stil, Steven. Net zei ze. Nee, dat willen we hebben net weten. Het spannend, maar het komt altijd goed. Altijd, ja. Heel kijk. Nou ja, fantastisch. Er is weer een steekheid. Dus dat moet toch wel. Ja. 21 december is de eerste voorstelling voor het publiek. 20 december is de première. De binnenkaarten. Als het heel goed gaat, dan komt misschien nog een paar voorstellingen meer. En meer informatie te krijgen op www.posthuis.nl. Nou ja, in het Veen kun je hem al lekker vinden. Je mag een beetje plannen, daar ontkom je jou net aan. Maar als je daar net reden willen, hoe de rij van morgen. En ons vieren deze aflevering van Bient. Morgen dan zullen we praten onder oren over de leeftijdsgrens waar over sterrentochtrieders. Waar weet ontan in elk geval nog een hele gezellige jong. Dag.